Wat gebeurde er afgelopen week allemaal in Zeeland? Geen aanlegstijger in ieder geval voor cruiseboten op Tolen. En nieuw AZC asielzoekerscentrum dus, gepland in groen buitengebied in Middelburg. Kijk mee naar dit weekoverzicht. De Skevenhuizen in Terneuzen zijn af. Deze 5 speciale woningen voor wat er gezegd wordt probleemgevallen, die in normale woonwijken voor overlast zorgen en ook niet meer welkom zijn, bijvoorbeeld in de daklozenopvang, zijn nieuw in Zeeland. Maar in de rest van het land staan ze al en vaak met succes. Kom binnen. Gaan we zo de woonkamer in. En dan hebben we hier het keukenblok. Nou, je ziet het al best een fijne plek met een deur naar de tuin. Er staat daarachter nog het tuinhuisje voor de mensen. En eenmaal hier beland komen we in de slaapkamer. Het bed moet nog in elkaar worden gezet en er moeten ook nog wat andere meubels komen. Maar dan zijn de woningen helemaal af. Klaar voor de eerste 5 bewoners. Dan moet je denken aan mensen die bij de woningbouwcorporaties verschillende redenen niet meer gehuisvest kunnen worden. Mensen die al heel lang een dakloosheidsituatie hebben, die kunnen hier straks een plekje krijgen. Het concept Skevenhuizen is niet nieuw. Op meerdere plekken in Nederland zijn er al van zulke woningen. En dus kon de gemeente Terneuzen alvast eens gaan kijken in Dordrecht hoe het er daar aan toe gaat. In Dordrecht staan de huisjes er nu 5 jaar. Hier worden ze Merwedehuisjes genoemd. Ze bieden onderdak aan 5 voorheen daklozen. 10 jaar geleden hebben we een domus gestart in Dordrecht, waar mensen zelfstandig, deels zelfstandig in een kamer kunnen wonen, maar gezamenlijk een keuken en een woonkamer delen. Dat was al een forse stap vooruit. En dan merk je dat ook niet iedereen daar weer in past. Dus we hadden ook iets nodig voor een groep mensen die nogal prikkelgevoelig zijn, die net wat verder van bewoning af moeten wonen. En dan zie je dat een aanvulling is op alle voorzieningen die je al hebt. Hoewel de betrokken partijen van een succes spreken, zijn er ook punten waar ze tegenaan lopen. Zo is er momenteel 1 bewoner die ook op deze plek voor overlast zorgt. Dat ook anderen daar last van hebben. Nou, en meer wil ik daar niet over kwijt. Maar het is wel dat je samen met de begeleiders en de behandelaars, maar ook met de woningcorporatie, met de beheerders van het Leger des Heils, op zoek gaat van wat heeft iedere bewoner weer afzonderlijk in welke levensfase nodig. Dus het is niet je huisvesten mensen en het is klaar en je begeleidt ze een beetje. Nee, je moet iedere keer weer alert zijn, wat hebben de mensen nodig. Terug naar Terneuzen. De punten die in Dordrecht spelen nemen ze hier ook mee. Het wordt geen vrijstaat, hè? Dus het Leger des Heils tekent voor de toezicht. En we hebben hele goede afspraken gemaakt. Onze BOA's zitten hier iets verderop, dus die komen een dagelijkse ronde ook voorbij. Nou, de politie is goed op de hoogte. En natuurlijk zijn we bij al die cliënten ook al betrokken, hè? In meer of mindere mate, omdat ze bij ons al langer in beeld zijn. En dan hebben we hier in de gang hebben we ook nog voorzien in een kleine badkamer met toilet, douche en wasbak. Het eerste Skevenhuizen-project van Zeeland is vandaag officieel geopend. Volgende week woensdag komt de eerste bewoner. De huisjes blijven in ieder geval de komende 5 jaar op deze plek staan. Fietsers en automobilisten, stop je mobiel weg en focus je op het verkeer. Dat is de boodschap van de landelijke monocampagne die ook vandaag is gestart in Middelburg. Op de Schroebrug werden fietsers op hun rijgedrag aangesproken door vrijwilligers van Veilig Verkeer Nederland, provinciaal gedeputeerde Harry van der Maas en door minister Mark Harbers. Als we heel eerlijk zijn, doen we het allemaal wel eens. In de auto nog net even een appje beantwoorden of telefoneren op de fiets. Terwijl het toch zo gevaarlijk is. Daarom start vandaag de monocampagne weer. Scholen zijn weer begonnen, mensen gaan na de vakantie weer naar het werk. En mono is heel belangrijk omdat we weten dat we een veiliger verkeer krijgen als je je niet laat afleiden achter het stuur. Ja, en de afleiding van de mobiele telefoon is natuurlijk heel groot. Je aandacht is niet meer bij het fietsen. En zeker in situaties, je wordt ingehaald of een ander die passeert jou. Dan heb je kans dat je ook de ander meeneemt. Toch hadden de aangesproken fietsers in Middelburg vanmiddag tijdens de officiële aftrap niet veel overtuiging nodig. Want op de vraag of zij wel eens de telefoon gebruiken tijdens het fietsen zeiden bijna al deze mensen: Nee, dat doe ik niet.
Helaas gebeuren er toch regelmatig ongelukken of bijna ongelukken bij fietsers en automobilisten die het nog wel doen. Hoe vaak is alleen lastig vast te stellen. Want als het echt mis is gegaan en de politie is ter plekke, dan moet er ook hulp verleend worden. En dan wordt niet altijd de telefoon uitgelezen. Maar we weten natuurlijk wel ook uit verhalen van slachtoffers dat het best vaak misgaat. Dus gaat de campagne door totdat iedereen tijdens het rijden zegt: ik rijd mono, mij niet appen. Er komt toch geen aanlegstijger voor cruiseschepen in Tholen. Het dagelijks gemeentebestuur trekt de stekker uit het plan nog voordat de gemeenteraad erover heeft kunnen beslissen. Hardnekkige struikelpunten bleven de zorgen over de zondagsrust en de gevolgen voor de scouting. Je moet goed luisteren naar wat er leeft in de samenleving. En als je concludeert tijdens gesprekken dat draagvlak, maatschappelijk draagvlak, dat ontbreekt in je gemeente, zeker rondom het gebied van de haven van Tholen, ja, dan moet je het besluit nemen om de raad voor te stellen om de steiger niet te gaan realiseren. Kijk, de zondagsrust die heeft ook meegespeeld, daar hebben we het in de raad ook over gehad. Onderzoek het nou goed juridisch hoe sterk dat het is. Dat kun je niet helemaal 100% kun je dat dichttimmeren of die rust garanderen daarbij. Dat is een risico, dus dat heeft meegespeeld. En een kantelpunt voor mij persoonlijk waren de open en transparante en eerlijke gesprekken met de scouting. Waarbij gekeken hebben van hoe kunnen we het beste van twee werelden kunnen we bereiken. Ja, dat ik een keer ook informeel tegen een college heb gezegd van jongens, dit gaat wel heel erg lastig worden om hieruit te komen. Want de scouting gaat gewoon beperkt worden in haar manier om jongeren te leren zeilen. Tot slot, staat hier een teleurgesteld man? Ja, want je werkt er 15 jaar aan, maar ook dat is besturen. Je moet een rechte rug hebben, je moet daarin doorgaan. En nogmaals, het gaat er niet om dat ik later tegen mijn kleinkind kan zeggen van ik heb dat of dat gerealiseerd. Het gaat om het algemeen belang van Tholen. Er is altijd de discussie over de aanlegsteiger bij Tholenstad. Ze zagen het al helemaal voor zich op Tholen. Grote schepen die aanleggen met honderden passagiers, die staan te popelen om hun geld uit te geven. Want de markt voor riviercruises is een groeimarkt. De luxere riviercruises zijn met name populair onder bemiddelde Amerikanen en Canadezen met een gemiddelde leeftijd van 60 jaar. En die passagiers gaan graag op excursie en geven gemiddeld €25 per dagdeel uit. Kassa voor de winkeliers, kunstenaars en de horeca op Tholen. Maar er was ook verzet van de scouting, de watersportvereniging, omwonenden en heemkundigen. Die zagen de nieuwe steiger en de bijbehorende drukte niet zitten. Wij denken dat hebben we ook overigens op andere plekken hebben we dat onderzocht, dat het waarschijnlijk heel lastig is om hier een verdienmodel uit te halen. Het nieuwe asielzoekerscentrum in Middelburg komt in het nu nog onbebouwde gebied de Kleene Hoge aan de westkant van de stad, net buiten de bebouwde kom. Dat heeft het college van burgemeester en wethouders voorgesteld. De plek komt uit een lijst met 10 locaties als beste uit de bus. Is bijvoorbeeld in ons bezit. Hij is groot genoeg om een AZC te bergen, maar hij is bijvoorbeeld ook op goede bereikbaarheid van voorzieningen in de buurt. En dat zijn allemaal randvoorwaarden die eraan gesteld zijn. Het wordt niet een AZC zoals we het nu hebben. Het wordt meer een wijkje. Het moet ook een duurzame locatie worden die, als het AZC in de toekomst vertrekt, ook achtergelaten wordt als een wijk waar ook gewoon mensen kunnen gaan wonen. De locatiekeuze is op zijn zachtst gezegd opvallend te noemen. De Kleine Hoog is betwist gebied waar omwonenden al jarenlang strijden om daar nou juist niet te bouwen. Het was een campagneonderwerp tijdens de laatste gemeenteraadsverkiezingen. Dat PvdA GroenLinks, die ook tegen de bebouwing van dit gebied is, hier nu toch voor kiest, is geen kiezersbedrog, zegt de wethouder. We hebben ook niet beloofd dat we daar helemaal niets gaan doen. We vinden dat we aan onze stand verplicht zijn om vluchtelingen op te vangen. En dat heeft dan toch uiteindelijk de voorrang boven vasthouden aan een locatie waar we niet willen bouwen. Overigens is het Kleine Hoge natuurlijk een locatie van meer dan 50 hectare... waar maar 3 hectare van bebouwd gaat worden vanwege een AZC. En er is nog heel veel in te richten als natuur. Dus dat zouden ook mogelijkheden kunnen zijn die hierdoor ontstaan. Het gebouw is nog maar 1,5 jaar oud en het is nu alweer te klein. We hebben het over de middelbare school Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee. Het leerlingenaantal is tegen alle verwachting in hard gegroeid. Op de school is er nu zo weinig plek dat niet alle lessen gegeven kunnen worden. De afgelopen 5 jaar is het aantal leerlingen op het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee met zo'n 100 gegroeid. Tot 926 jongeren.
Die 926 leerlingen passen feitelijk in de lesgroepen, niet meer in de school. Ja, dus wij proberen de lessen zoveel mogelijk in het gebouw nu een plek te geven. Maar dat kan natuurlijk niet helemaal. En dat betekent dat er zo door de week heen, op de drukke momenten van de dag, inderdaad lessen uit het rooster halen. Het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee is de enige middelbare school op Schouwen-Duiveland. Jarenlang kozen jongeren ervoor om liever naar een school in Goes of Middelharnis te gaan. Want de school hier had last van een slecht imago. In 2017 ben ik hier komen werken en hebben we met het team daar alles aan gedaan om het tijd te keren. Dat is goed gelukt. En we zien dat de laatste 3 jaar die naam echt weer een goede klank heeft gekregen. De 13-jarige Rosemarie uit Zierikzee heeft nog even getwijfeld waar ze naar school wilde. Uiteindelijk koos ze toch voor de school dicht bij huis. Ja, eerst wou ik naar Goes, omdat ik daar praktijkvakken had. En daar kon je meerdere keuzes maken. Maar toen later vonden we uit dat ik eigenlijk HAVO kon. Dus toen was het de keus of naar Goes gaan of hier naartoe. Toen heb ik uiteindelijk toch gekozen voor deze school. Omdat ik het toch wel heel gezellig vond met al de docenten. Jaren geleden hadden we misschien deze keuze niet gemaakt. Maar we hebben Rosemarie de vrijheid gegeven om overal te gaan kijken. En een broer van haar heeft ooit hier al kader gedaan. En toen was het eigenlijk toch wel zo goed bevallen aan alles wat ze veranderd hebben in de tussentijd. Dat we daar toch wel van kunnen zeggen dat wel een overwogen keuze is geweest om te zeggen van, nou, je kan hier ook gewoon wel gaan kijken. 78% van de jongeren op Schouwen-Duiveland kiest nu voor de school in Zierikzee. Een paar jaar geleden was dat 58%. Allereerst hebben we goed gekeken naar het onderwijs en we hebben een nieuw onderwijsconcept neergezet. En dat past bij wat op dit moment in het onderwijs wordt gevraagd, meer maatwerk voor leerlingen. Voor de rest hebben we goed gekeken naar de veiligheid in de school, dat de school veilig is en dat je niet met vervelende dingen in aanraking komt in de school. En voor de rest hebben we een nieuw schoolgebouw gekregen, waardoor we het onderwijs ook veel beter kunnen faciliteren. En die dingen bij elkaar, samen met het team dat het vorm en inhoud geeft, heeft ertoe geleid dat de school aantrekkelijk is geworden voor leerlingen en ouders. En daar zijn we erg blij mee. Voor het gebrek aan ruimte is een oplossing in zicht. Binnenkort opent er een tweede tijdelijke locatie in het centrum van Zierikzee. Maar ook intern heeft de school verhuisd om extra ruimte te creëren. Zo zit een begeleidingsklas nu in een tussengang. En heeft de rector zijn eigen kantoor opgeofferd. De kamer is omgebouwd tot een klaslokaal. En ik ben bij een afdelingsleider op de kamer gaan zitten. De verbouwing van de tijdelijke locatie is bijna klaar. Het wachten is op de vergunning van de gemeente. Als die er is, krijgen 5 klassen straks les op deze plek. En is lesuitval dus verleden tijd. De plannen zijn er al maanden, maar over een paar weken wordt de Dijkwelseweg in Capelle dan toch echt veiliger gemaakt. En daarmee gaat de wens in vervulling van Cora Post. Zij strijdt tegen de onoverzichtelijke oversteekplaatsen voor fietsers en voetgangers op die weg, om een wel heel persoonlijke reden. Hier op de Dijkwelseweg bij Capelle zijn dagelijks gevaarlijke situaties met fietsers en voetgangers. Want het is niet helemaal duidelijk waar je nou exact moet oversteken. Het gaat zelfs helemaal fout op 14 december vorig jaar. Mijn vader was onderweg naar ons, eind van de middag. Hij komt op zijn fiets uit het dorp en komt hier aan en steekt op deze plaats zo schuin over. Waarbij hij is geraakt door een auto die uit het dorp kwam. Hij was zwaar gewond, maar niet levensbedreigend, maar is uiteindelijk toch na 2 dagen aan de gevolgen daarvan overleden. Inmiddels is het 27 juli. Ook die dag gaat het weer fout. De moeder van Cora wordt dit keer aangereden. Ze is uiterst links gaan lopen met het idee, dan kan het andere verkeer rechtsom. En tegemoetkomend zie ik aankomen. Maar ze is over het hoofd gezien door een automobilist die uit de weg achter ons kwam. En die nam de bocht wat krapper en heeft dus mijn moeder aangereden. Hoe is het met haar? Ze heeft een verbrijzelde knieschijf, ze zit in een spalk, mag zo min mogelijk lopen. En ja, heeft heel veel pijn gehad, gaat nu wel beter. De Dijkwelseweg bij Capelle is vanaf de snelweg en de Oude Rijksweg de toegang naar het dorp. Het is daar onduidelijk voor fietsers en voetgangers waar ze wel moeten oversteken en waar niet. De situatie is bij ons al langer bekend. We zijn er al langer mee bezig. Maar goed, het is een provinciale weg. Vlak na de bebouwde kom. En oktober vorig jaar, oktober 2022, zijn we ook
op het provinciehuis in Middelburg wezen praten. Hè. Hebben we ook een schets op tafel gehad om te bespreken over de situatie. En ja, die was wat ons betreft prima. Hoe wrang is het dat er in de tussentijd een dodelijk ongeluk en een ongeluk met heftig letsel is gebeurd? Er gebeurt echt, nou, ik zal niet zeggen dagelijks, maar wel bijna dagelijks gebeurt er wel bijna wat. Dus dat maakt het ontzettend wrang en er zijn eigenlijk geen woorden voor. Nou, in de tussentijd is dit bord geplaatst, maximaal 60. Maar kan de provincie nou niet meer doen? Had dit voorkomen kunnen worden? Wat is er precies gebeurd? We moeten daar ook niet te snel over oordelen. Maar eerst een grondige analyse. Ook van, Je lag het toch al, omdat de plannen liggen er om het aan te passen? Ja, zeker. Maar dan praat je over de hele situatie eigenlijk, hè, van dat gebied, zoals ik zojuist ook al zei. En daaruit bleek dat er verder dan dat dodelijke ongeval daar eigenlijk geen ongevallen gebeurd waren. Niet echte ongevallen, maar zoals de wethouder tegen mij heeft gezegd, eigenlijk gebeurt er dagelijks bijna altijd wel een ongeluk. Het scheelt vaak heel weinig. Ja, dat zijn de woorden van de wethouder. Kunt u ook nu aangeven wanneer de Dijkwelsweg aangepakt gaat worden? Ik heb begrepen dat dat in oktober aanstaande zou kunnen gebeuren. Dus dat betekent dat we over een aantal weken al de nieuwe situatie gerealiseerd hebben. En daar ben ik heel erg blij mee. En het Zeeuwse spoor bestaat 150 jaar. De spoorlijn tussen Brabant en Vlissingen ging 150 jaar geleden open. En dat is gisteren gevierd met de bekende trein De Koploper uit de jaren 70... die als uitzondering door Zeeland reed. Normaal gesproken rijdt deze trein zelden op de Zeeuwse lijn. Voor de reizigers die zich hadden aangemeld was het dus een bijzondere ervaring. De aanleg van de lijn 150 jaar geleden was belangrijk voor Zeeland. Het heeft destijds gezorgd voor de ontsluiting van Zeeland. De eilanden werden ineens verbonden met het vasteland. Dus het was toen al heel erg belangrijk dat er een goede verbinding kwam. In de trein hoorden reizigers een historische vertelling over de spoorlijn. Eind 1944 werd dit deel van Zeeland vrij. Maar een heel deel van Walcheren stond onder water, bedoeld om de vijand te verjagen. Het herstellen van de schade aan de stationsgebouwen en het spoor duurde tot in 1945. Ik vind het echt bijzonder, zeer bijzonder. Want ja, het is een oude trein. Ik heb het best wel vaak in gereden. En ja, dit is nu een van de laatste keer dat we erin zitten. Omdat de spoorlijn in verschillende fases van mijn leven een behoorlijk belangrijke rol heeft gespeeld. Door school, door relaties. Ik zat in 1976 op de MTS in Vlissingen en toen gebeurde er een groot spoorongeluk bij Eindewegen, waar we net voorbij zijn. Ik ben daar een handvol medescholieren verspeeld, dus die speelt altijd mee, die factor. Die doet een beetje zeer, nog steeds, na zoveel jaar. Ook morgen wordt het jubileum gevierd. Dan kun je tussen 10 en 5 uur met korting over de hele Zeeuwse lijn reizen. En dat was weer het weekoverzicht. U bent weer helemaal op de hoogte. Een hele fijne avond en graag tot morgen.